Mag ik even het bootjes gaan halen? Ja, maar dit is diep genoeg. Ja, maar kijk daar, hier is steen, daar is steen. Hier, hè? Ja. Hè? Ja, als het heel slecht weer is misschien, maar ja, dan ga je in die andere baai liggen. Vooral aan de andere kant leek het ondieper. Ja, dat gaat goed. Ik zal het even kijken, denk ik ook. Is toch gezellig, even lekker lunchen? Ja? Het lopen van je.
weer vroeg zijn bed uit. De zon staat er nu weer mooi op. Ga je nog een keer? Ja, oké. Het is allemaal gewoon een beetje verspreid door die baai.
rijtje terecht te komen. Er zal er 2 aan zijn van de hoogste 3 op te vullen. Nog eventjes weer, hè? Is dat uit? Ja?